knikkende knietjes, een bijzonder ritueel of gewoon 1 keer diep ademhalen en dan het podium op. Hier zie je de verhalen achter de Limburgse muziekscene. Dit is Backstage. Wat ik merk voordat we opgaan is iedereen vrij rustig. Ik kan zelf af en toe wel zenuwen hebben die gaan oppieken en dalen, zeg maar. De algehele sfeer is best rustig. En vaak vlak voordat we gaan spelen doen we een shotje. Dit is een deel van de Awkward. Gewoon 5 gezellige boys op het podium. Uit Venlo. Moet je de andere dingen nog wel voorstellen eigenlijk, of niet? Nee. Het is popmuziek en daarin hebben we een beetje een weg gevonden. We begonnen een beetje als 80s synth-popband en we zijn nu steeds meer naar de indie kant aan het gaan. Ik probeer altijd een grapje in een liedje te doen, dus het is altijd wel leuk, denk ik, om naar ons te kijken. Ja, er wordt wel gelachen tijdens een optreden. Ja. De piano in deze clip hebben ze op een iets wat bijzondere manier verkregen. Ik had met de baas van de kroeg afgesproken dat ik die piano mocht hebben van hem als ik hem lopend naar huis bracht. Dus wij hadden een optreden in Venlo en ik zeg tegen al mijn vrienden die kwamen kijken, ik heb nog een leuk ding voor daarna. En zij zei, oh wat dan? Ja, dat ga ik niet zeggen. Dus wij allemaal naar die kroeg. Zij zei, wat is een leuke ding dan? Ik zeg, nou deze piano moet mee naar huis. En ik had jullie hulp nodig. De test is altijd 's ochtends vroeg, als we nuchter zijn, om dan terug te luisteren. Als het dan ja is, dan is het een echte ja. Ja, want op de avond zelf vinden we het altijd een ja. Goed. Nee, wij proberen meestal nummers te schrijven over liefde en daar proberen we allemaal verschillende vormen in te vinden. Dus we hebben ook een keer een lied geschreven over daten met robots of met AI, of dat dan kan in de toekomst. Niet alleen de muziek, ook de illustraties in deze clip zijn zelf gemaakt. Dat is meteen het afstudeerproject van Rashid, hij is grafisch vormgever. En daarin zie je ons dus geanimeerd hoe wij op date gaan met robots en hoe dat dan volgens ons zou kunnen gaan. Het begint gewoon met een idee. Er zijn een paar mensen wel in de band die vaak ideeën hebben. En dan is het ofwel muziek of tekst, soms ook samen. En dan zijn we gewoon vaak met z'n allen samen aan het repeteren. En dan zegt iemand, hey, ik heb een idee. En dan haakt de rest eigenlijk best wel snel in met input, zeg maar, van oh, dit kun je misschien doen met de drums, of dit kan je misschien doen qua tekst. En eigenlijk, het gaat echt heel snel. Dus er staat echt elke week wel weer een nieuwe demo, zeg maar. Op het podium hebben ze nog wel grote dromen. Zullen we alle 3 een festival kiezen? Ja? Ik zou heel graag op Down the Rabbit Hole een keer willen spelen. Ja. Ik zet klein in Siget. Ik wil graag Zomerjoeks. Dit kun je de komende tijd verwachten van The Awkward. De komende tijd komt er een EP. Dat is de eerste EP na ons album Superficial Tendencies. Die is 3 jaar geleden uitgekomen. En na die EP-release dan gaan we toewerken naar een tweede album. En die komt hopelijk in 2025.